De spoorpolitie had na het ongeluk wijdwaardig onderzoek dienen naar de oorzaak en de onderzoeksrier voor de veiligheid had een rapport maken. Op basis van die beide bronnen had het Openbaar Ministerie besloten om uit te zien van vervolging. Er had te volle verschillende factoren laat na het ongeluk. Er zat weer een automatische treinblokkering, dat zou op de rails omgebracht wezen moeten. Maar dat wierde niet, of dat functioneerde niet. Nou, dat is dus buiten zijn schuld. Er werden nog bepaalde tekens niet omgebracht die wel op de kaart stonden. Dus het was een kaart die eigenlijk van de hele tijd lijn inscand weer. Dat weer hem ik niet te weten. Nou, en dan waren er nog een aantal zaken die bij me kunnen dat brachten om hem vervolgens dat niet te verwieten en dus niet te vervolgen. De 60-jarige machinist Jan ten Kate is gebleven dat er net vervolgen wordt. Hij vindt het geruchtigheid. Ja, aan de ene kant heb ik het gevoel van gerechtigheid dat ik dus niet vervolgd ga worden vanwege het feit dat mij eigenlijk niets te verwijten viel. En ja, daardoor heb ik wel een gevoel van gerechtigheid gekregen, ja. Ik had misschien liever toch wel dat er nog verder gerechercheerd werd en eens gekeken werd hoe en wie nou eigenlijk wel de schuldige is. Maar dat zal waarschijnlijk wel niet het geval worden. Het is zo'n complexe zaak en ik denk niet dat je één schuldige kunt aanwijzen. Ik denk dat het een opeenstapeling van schuldigen is. En ik ben daar vrij onderuit gekomen, gelukkig. Strafrechtelijk is het dossier nou sletten. Verzekeraars van belutsen bedrijven zullen nou uitmaken wat onsprakelijk is voor de skeer. Zo werd bij het treinongeluk een wettersportzaak volslijn vernield.